Met 2 uitverkochte voorstellingen vond Oerlo Bruist afgelopen weekend plaats. Samen met gastoptredens nam muziekvereniging Ons Genoegen de bezoekers mee in een diverse show. Oerlo Bruist houdt in dat wij met heel veel diverse mensen die hobbymatig muziek maken in Oerlo een concert samengesteld hebben. En dat houdt in dat we een combo hebben met zangers, zangeressen. We hebben ook een toneelvereniging erbij uitgenodigd die een act doen op onze muziek. We hebben de Kelmersvereniging uitgenodigd die ook een deel in het programma hebben. We hebben zelf bij onze muziekvereniging Slagwerkgroep, die doen ook mee. Zelf een fanfareorkest dan nog. Ja, het is heel divers wat ik allemaal door benoemen ben. En we hebben nog een paaldans act. 2 paaldansressen die komen. Dus dat houdt alles in en de mensen komen allemaal het Oerlo. Nou, wij zijn wel een vereniging die houdt van nieuwe ideeën. Dus er zit best wel wat creativiteit bij de leden. Dus zo is het eigenlijk het idee geboren van... nou, we zijn een klein dorp. We willen graag samen iets met het dorp doen. Door en voor het dorp. Dus zodoende zijn we een jaar geleden gestart met het bedenken van Oerlo Bruist. Een jaar geleden zijn we begonnen met het idee en dan gaan we het uitwerken en vervolgens gaan we mensen benaderen. En ja, er werd heel enthousiast op gereageerd. Ik denk dat we nu een half jaar, 3/4 jaar bezig zijn om dit programma zo neer te zetten zoals het nu is. En hoe maak je dit programma? Bedenken met mensen die meedoen. Net zoals andere verenigingen hebben wij ook wel te maken met een teruglopend aantal leden. Maar de leden die we hebben, die zijn allemaal wel heel enthousiast en denken heel graag mee.